Ik ben Brineke, ik ben 23 jaar en ik woon in Zwartbroek. Ik werk in de gehandicaptenzorg en ik heb meegedaan aan Miss Curve Nederland 2023. Waarom ik meedoe aan Miss Curve Nederland? Ik wil laten zien dat de misverkeringwereld niet meer is wat het was. Je mag stoer zijn, je mag piercings hebben en je mag tattoos hebben. Het is niet dat ik kan zeggen ik ben echt gepest, je krijgt opmerkingen. Maar je kan over alles opmerkingen krijgen. Mensen vinden altijd wel iets. Je bent stevig, je hebt rood haar, je hebt een bril. Het kan alles zijn. Dus ik denk dat ik van geluk kan spreken dat ik dat niet heel veel heb meegemaakt. Maar ik ken genoeg meiden die echt wel flink gepest zijn en daar heel veel in mee hebben gemaakt. En ik wens jullie allemaal een hele fijne avond. En ik hoop dat jullie net zoveel genieten als ik. Dankjewel. Ik hou van uitdagingen, dus ik dacht ik ga ervoor. Ik woon samen met mijn vriendin. Dus ik val op vrouwen. Daar hangt een flink stigma omheen. Ooit ook nog wel eens in de misverkiezingwereld, jammer genoeg. En ik ben er om dat te doorbreken. Ja, het was echt wel een hoogtepuntje in mijn leven, kan ik zeggen. Het is super spannend. Je deelt met alle meiden zo'n mooie ervaring. Het is echt, het was super leuk. Ja, er is natuurlijk altijd wel strijd. Je bent er allemaal met een doel natuurlijk. Maar je hebt veel meer herkenning in elkaar. Je hebt veel al dezelfde dingen meegemaakt op het gebied van pesten, rare opmerkingen. Dus het is ook veel van als iemand er last van heeft, van ik ben onzeker, even koppen, schouders eronder, kom op meiden, we kunnen het allemaal, we kunnen het samen. En dat is wel een beetje de sfeer die er hing. We doen het samen en we doen het met z'n allen. De nummer 4, de third runner-up, wie is dat? Brineke. Ik ben vierde geworden, daar ben ik super blij mee. Toen ik eraan begon heb ik gezegd, het maakt me niet uit als ik maar een kroontje krijg. En ik heb een kroontje gekregen. Dus daar ben ik super blij mee. Ja, ik heb kunnen laten zien wat ik wou laten zien. En dat vind ik belangrijk. Ik doe het altijd mee om te winnen. Tenminste, ik wel. En, maar het doel was vooral om te laten zien aan mezelf dat ik het kon. En aan de wereld te laten zien dat stigma zou zijn om te doorbreken. En dat je mag zijn wie je wil zijn. Ongeacht rood haar, bruin haar, dun, dik, wel of niet, hetero. Dat eigenlijk.